Hey Hinke, waar bist? Ik jij die wol, maar ik sjeur die net. Ah, daar bist al. In de mist kist wel goed jaren, maar net goed zien. Harkje, daar juist een skier. Wat wie dat nou? Dat jij het als een toeter. Waar zullen ze bleu wezen? Zo zei je DNA. Toeter je? Je juist het loert alweer. Er heeft er aan, Hinke. Ze bin alweer voort. Wat zongen ze nou weer van plan wezen? Ah, ze sjoggen hoe de mist hinnen. En daar is Hinke. Gauw er even aan. Sjog Hinke, daar. Nee, ze ben weer voort. Ja, daar binnen ze. Goed om die hinnen sjen, Hinke. Oh, pas op. Goed voor die sjen. Oh, pas toch op. Had ze toch mooi te pakken hoor, Hinke.